Zulke tafereel willen ze in Ljouwert net weer. Daarom houdt onder andere Rijkswettersteed en TNO verskate flats in de stad onderzocht op veiligheidsrisico's. Justrion waren bewoners en passen bijpraten over het onderzoek. Wat we nu aan onderzoeksinformatie hebben is dat er steeds meer blijkt dat Antillenflat echt een op zich staand incident is. Wat in de situatie bij de IK-flats en de flats die we in de Skering Zuid hebben gewoon net vergelijkbaar is. Geen direct gevaar dus, maar toch griept Elkien in en treffen ze maatregels. Het gaat mij elkaar om zo'n 500 wenningen hier in Ljouwert. Alle bewoners mijen op haar flat blijven, maar hadden we het wel vregen om de galerijen net te zwaar te belasten. Net meer dan 200 kilo op 1 vierkante meter. Dus geen wasmachines moeten zetten en mij elkaar hier zo op de galerij staan, het is echt net verstandig. Van de morgen is Vottendalek uiteenzet met het stutten van de galerijen. De flats Vrijzicht, Heegzicht en Vierzicht binnen begin jaren 60 gebouwd. Kijk wat ouder dus als de Antillenflat. De bewoners reageren opvallend kalm op de minderconditie van het wapeningsstiel van de gebouwen dat ze inwijnen. Er moet iets gebeuren, maar dat er binnen 24 uur opeens de boel op stelte gezet moet worden. Nee, ik kan er heel erg om lachen. Dat is dikke flauwekul. Rennen jou nog maar een veilig gevoel over die galerie? Oh ja, 100%. Zolang het dat niet voelt, dan is er niks aan de hand, dacht ik. Nou ben je er wat gerust op? Jawel, dat valt wel met hoor. Zo gauw ben je niet ongerust, no? Er is een jellier uitlutsen om een definitieve oplossing te bedenken. En dan komen er iers en pjellen onder de galerijen met betonblokken erop als extra help. Er is geen instortingsgevaar, zei de corporatie keer op keer. Wel hadden ze een onkundige hierverheging voor eerst toch maar even gekrast. En ook als we komen met uitsluitsel van hoe we het naar de toekomst een duurzame maatregel bij de IK-flats kunnen bedenken, dan streep je de woord naar dat dus klanten gewoon kunnen blijven waaien.